Inspectie van de versiering. Er ontsnapt niks aan de aandacht. De Kastjestraat in vol ornaat. Hier staan nog 2 torens. Deze wel. Wie ik toevallig. Wat wie het al je mooi versierd in het dorp. En hoe lang staat deze nog? Een klein beetje reclame mag wel. En hier komen we in de hoek van de prominenten. Hier staan de oude PC'ers. Zul je hem Gerrit Dijkstra wel? Eerste prijs vrouwen. Deze wifkes wienden net waai te slaan. En Matuutje. Koning Bakker links. En dit is dan praktisch het eind van de film. Dank voor uw aandacht.